Hallo, deze keer een ander soort video dan je van ons gewend bent, denk ik. Ik ben op mijn werk, we zijn niet met de camper weg. We kunnen voorlopig even niet weg vanwege de situatie dat Nancy is net geopereerd. En ik heb toch wat dingetjes die ik jullie wil laten zien. En ik heb het op Facebook gezet van joh, ik heb wat foto's gemaakt. Zouden jullie dit willen zien? En dan krijg je zoveel reacties van mensen van joh, laat nou eens zien wat je met je machines doet. Nou, wat is het geval? Ik heb naast mijn bedrijf waar we nou natuurlijk zijn, maken wij stickers en al die andere dingetjes. Heb ik ook wat lasermachines en ik heb een 3D printer en ik heb sublimatiemachines en dat soort dingetjes. En daarmee maken wij merchandising. Dat zijn goodies om weg te geven, cadeautjes om weg te geven. Spulletjes voor een bedrijf als, denk aan mokken die bedrukt zijn, allemaal dat soort dingetjes. Nou had ik 2 lasers al staan. Ik had een Xtool P2 en ik had een Xtool F1. En waarschijnlijk heeft Xtool dat opgepikt en die zei, ik kreeg daar gewoon een mailtje van. En die mailde mij van, joh, er is een nieuw apparaat uit. Zouden we die jou mogen toesturen met alle toeters en bel erop en eraan? En als jij daar eens een keer laat zien hoe dat werkt, dan mag ik hem houden. Ja, ik ben een Nederlander en daar zeg ik natuurlijk geen nee tegen. En daarnaast komt het er erg goed uit, want de machine kan zoveel extra dingetjes dan een andere laser niet zou kunnen. Dat ik denk van ja, dat kan ik wel weer gebruiken om nog mooiere dingetjes te maken. Het gaat in dit geval om de Xtool M1 Ultra met een riserbase. En ik kan daarmee op ronde dingetjes laseren en graveren. Ik kan natuurlijk hout, maar ik kan ook mee printen. Ik kan er folie over transfereren. Ja, de gekste dingen kan ik ermee. En ik wil je nou in 3 filmpjes wil ik jullie laten zien wat ik ermee maak. Wat is toepasselijk is op het camperen en zo. Wat de goodies die we daarmee weg kunnen geven. Ik ga als eerste project jullie laten zien hoe ik een foto in hout graveer. En vervolgens die foto netjes uitsnij. Kijk maar eens mee. Nou, hier staat je dan opgebouwd. Dit is dan eigenlijk niet een vervangende machine, maar dit is een laser die dus gewoon veel meer in één kan. Dus er zitten, ik weet niet of de deksel op ligt, kun je zien. Ja, je piept maar joh. Hier zitten verschillende modules in die je dus gewoon kunt vervangen. Kun je opklikken en zo kun je er weer een andere module inzetten. Ik vind dat ideaal. En weer terug. Nu zit de lasermodule erin, maar er zijn ook andere modules voor en die heb ik hier liggen. Dus de printmodule en de multifunction module. Ja, alles kan er een beetje mee. Wat ik in principe met deze 2 andere niet zomaar zou kunnen. Kijk, dit is een IR laser. Die kan een beetje in metaal graveren. En er zit ook een diode in van 10 watt. Dus eigenlijk de helft van deze. En deze jongen is een 55 watt CO2 laser. Ja, dat is wat krachtpatser, zeg maar. Die echt goed kan branden en snijden door doorzichtig acryl en dat soort dingetjes. Maar voor deze dingetjes die ik vandaag ga laten zien, heb ik alleen maar deze machine nodig. En dan kan ik dus, je hebt gezien, het hout ligt er al in. Dat is gewoon multiplex. En ik zal je zo meteen zien hoe ik de tekening maak en hoe ik dat allemaal afstel en wat je dan gaat doen. Ik ben ook eigenlijk heel benieuwd naar het resultaat, want ik heb het zelf ook niet eens bekeken. Nou weet ik niet of je dat zo een beetje kunt zien op het scherm, maar dit is eigenlijk een foto van onze camper. En die heb ik in zwart-wit gemaakt, want ja, ik ga graveren, daar zit geen kleur in. En de laser moet natuurlijk wel weten hoe hard hij moet branden, op welk puntje en waar de puntjes komen te zitten. Dan kun je de foto omzetten naar zwart-wit bijvoorbeeld en dan gaat je in grijsschaal graveren. Maar ja, het kan wel, maar je kunt beter dat dingetje zijn werk laten doen en echt laten berekenen hoe de puntjes zijn. Dat heet dithering. En hij heeft hier nu, als je het een beetje kunt zien, er zitten allemaal puntjes in. En ieder puntje stelt voor hoe hard de laser moet vuren op die plek. Wat ik ook nog heb gedaan is de tekst camper, love camper weggezet en uiteraard Dennis en Nancy als naam hier onderin. En ik heb er een kader omheen gezet waar die straks hopelijk moet gaan snijden. En dan gaat hij zeker weten doen dat je gaat snijden. Ik hoor iets rammelen, zo nou zal het over zijn. Dus die blauwe rand is een snijlijn. En de rest zijn graveerlijnen. Deze graveren harder, hard en dieper dan de rest. En ik kan dus in die software, die dus die laser aanstuurt, kan ik aangeven met zulke kracht en zulke puntgrootte moet jij gaan laseren. En met mijn oude laser was er heel veel uitzoekwerk van hoe zat het nou precies. Hier is het heel makkelijk. Ik kies welk materiaal ik erin heb zitten. In dit geval is dat dus plywood. Die is 5 mm dik. Dan meet hij zelf uit hoe dik is dat nou, want hij wil even controleren waar zijn focuspunt komt te liggen. Dat doet hij automatisch trouwens.
En vervolgens geeft hij aan een suggestie. Voor dit hout, met deze wattage laser die je hebt zitten, zou ik deze instelling pakken. En dan laat je ook een voorbeeldje zien hoe die instelling eruit ziet. Ik denk dat ik die hier ook laat zien. Kijk, hier kun je het een beetje zien dat je hier onderin het hoekje, laat je dus zien. Zo komt de gravering eruit zien met de instelling die ik nu heb gepakt. Die kun je nog aanpassen. Ik kan ook zeggen, joh, ik ga laser snijden, dus cutting. Dat is een heel andere instelling. Dan zie je meteen het scherm veranderen, want hier laat je zien hoe hard hij dus snijdt en wat daar het resultaat van is. En ik kan gewoon met mijn muis kiezen van nou, ik vind die instelling voldoende. En dan neemt hij dat gewoon over in de software en dan stuur je het naar de laser toe. Zodat je dus, ja, je bent een stuk minder aan gokken. Je moet heel wat testen toch wel, maar dit maakt het wel een heel stuk makkelijker. Nou, vervolgens hoef ik alleen maar tegen die software te zeggen, ga je gang. En dan gaat je uitrekenen hoe lang er iets mee bezig is. En hij laat ook een previewtje zien. Helaas, laseren in hout, ja, het is hout verbranden, dat gaat stinken. Dus hierachter zit ook een afvoer, een afzuiging. Tenminste eigenlijk een afvoerpijp is het. En wat ik heb gedaan, ik heb hier een inline afvoer gemaakt voor al mijn lasers trouwens, die er allemaal aangesloten. En die zet ik hier aan, let op de herrie. Dan gaat dus de afzuiging lopen, die gaat door de muur heen naar buiten toe. En dan blijft het hier lekker fris en fruitig hier binnen. Ondertussen mag ik op die knop drukken. En dan gaan we aan de slag. En dat hier achter me duurt dan dus nog 1 uur en 17 minuten. Dan ga ik jullie niet meer lastigvallen. Ik ga een bak koffie pakken. Ik denk lekker chocomel of zo, misschien ook wel lekker. Laat hem lekker heen rammelen. En ik kom zo meteen even bij je terug. Wanneer die klaar is, laat ik je zien hoe dat dan eruit is komen te zien. Dan is je weer een stukje verder. Ik moet zeggen, normaal is dat geen probleem, maar nu zit ik op te wachten en dan duurt 1 uur en 17 minuten. Stiekem heel erg lang. Maar het wordt heel mooi. En dan zit je nog in zo'n rare kleur deksel. Die deksel is trouwens niet voor niks geel-oranje, omdat het een blauwe laser is. Filtert dit, dus ik kan hier naar kijken zonder speciale bril op te zetten. Vind ik wel fijn. Hebben ze trouwens bij alle merken of bij alle types gedaan van Xtool, want dit is ook een infrarood laser. En er zit een filtertje op de groen. En deze kun je bijna niet zien, maar hier zit ook een filter in. Ook daar kan ik gewoon naar kijken als de deksel maar dicht is natuurlijk. En daardoor heb je een type 1 laser als ik het goed heb. Dus die is gewoon helemaal afgesloten en helemaal beschermd. Het is gewoon een mooie machine, eerlijk gezegd. Oké, dan gaat je wat langzamer, er komt wat meer detail aan. Daar heb je wat meer moeite mee. Grappig. Ik heb ook maar besloten om een stand erbij te maken, want ja, je moet hem toch ergens neerzetten als hij straks klaar is. Die heb ik al klaar, dat laat ik je heel even zien hier. Er staat nu iets anders, want dit is een testje die ik heb gemaakt. Dit is ook hetzelfde hout, uitgesneden, maar wat hierop zit is geen gravering, maar een print. Want hij kan ook gewoon print op hout en die heb ik ook geprint. Maar waar die in staat, dat heb ik net even gemaakt. Dat is een easel. Dat is gewoon een standje. Dat zet ik dan straks mooi in. Maar eerst even wachten tot je klaar is, want het duurt nog een half uur, zei je geloof ik. Ja, we komen er wel. Hij is klaar. Nu is de laatste loodjes aan doen, dat is even die extra tekst die ik erbij heb gezet. Die is je nu nog even apart aan doen. Dus hij bepaalt zelf het algoritme wanneer die en hoe die moet gaan laseren. In dit geval is het dus eerst de afbeelding en daarna de overlay met de teksten. En hopelijk zijn die wat donkerder van kleur dan de rest. En als dat niet zo is, dan laat ik hem lekker liggen. En dan geef ik hem nog een pass, dat je nog een keer extra eroverheen gaat. Maar eerst even kijken hoe dit eruit komt rollen. Ja, het laatste stukje. Het uitsnijden. Ik ben zo benieuwd. Maar ja, we gaan het zo meteen zien.
al met al, moet ik eerlijk zeggen. Eerste keer dat ik dit doe, meteen eigenlijk goed. Er zit een heel klein lijntje daar langsop. Daar heb ik hem 2 keer moeten snijden, want ik had hem iets verschoven. Ik wou iets te snel wou ik hem eruit halen en dat ging niet goed. Maar voor de rest, ja, ik zou zelf persoonlijk de letters nog een keer ietsjes meer power geven. Dan worden ze wat donkerder. Dus dat is een dingetje, dat ga ik even opschrijven zo meteen dat ik de volgende ga maken. Foto heb ik wel voor elkaar. De lettertjes maak ik even ietsjes meer power erin. Dan gaat hij iets dieper het hout in en dan wordt hij net wat mooier. En zo op de ezeltje hoe je er staat is toch super. Ik vind het een leuk ding. En daar heb je het dan, dat was dus mijn eerste project met de X-Tool M1 Ultra. De volgende projecten die ik laat zien, ik ga nou nog meer dingetjes maken en de volgende wil ik op drinkbekers gaan graveren. Dus echt je ronddraaien en dan ga je graveren, dat wil ik laten zien. En ik heb petjes besteld, ik heb ook leer besteld en ik wil je gaan proberen en ik wil je laten zien hoe ik graveer op leer, uitsnij op leer, lijm en dat op petjes hierop zet. Dat lijkt me ook een heel erg leuk project, maar die komen in de volgende filmpjes. En zoals ik al zei, voor mij is het een ideale machine. Ik kan lekker mijn dingetjes doen, ik kan lekker merchandise maken voor op onze webshop, maar ook voor anderen en dat soort dingetjes. Soms doen we het ook met verjaardagen, geven we het gewoon weg, vind ik gewoon leuk. En soms geven mensen cadeautjes. Ja, je weet wel, als je ons tegenkomt krijg je van die sleutelhangers. Nou ja, ik ga ook nog hier dingetjes mee maken, zoals onderzettertjes en dat soort dingen die ik misschien ook wel een keer ga weggeven of ergens ga neerzetten als we weer met de camper weg mogen. Dus ja, al met al tot nu toe, ik vind het leuk. Hij werkt eigenlijk super simpel. Je kunt een beetje zien hoe ik dus dit soort dingetjes in elkaar knutsel en die dingetjes maak. En hierna komen nog wat andere filmpjes. Laat ik ook even zien wat ik kan maken met die machines. De volgende zullen wel wat stappen meer zijn. Nu is het echt alleen maar deze. En dan gaat er ook nog misschien een sublimatiemachine bij komen. Of misschien mijn 3D printer, ik weet het nog niet. Dus dat moet even kijken. Voor nu, ik hoop dat je het filmpje leuk vond. Geef ons dan een duimpje. Het is een keer wat anders. Misschien is het niks voor je. Sla hem dan over. Of dan heb je hem, als je hier bent trouwens, heb je hem al niet meer gezien. Dus als je hier nog bent aangekomen, geef me dan een duimpje. Zal wel goed zijn. Ik hoop jullie heel veel leuk weer te zien. En tot de volgende keer weer. Doei!